Op een dag in het woud vindt een kleine beer iets wat hij nooit heeft gezien. Wat zou het zijn, denkt hij. Voorzichtig raakt hij het aan met zijn berenklauwtjes. Dat maakt een lelijk geluid, dat ding. Dus de beer gaat weg. Maar de volgende dag komt hij terug. En de dag daarna ook. En daarna alle dagen, weken, maanden en jaren, totdat er een prachtige klank uit het vreemde ding komt. Grote, sterke grizzly geworden. Het duurt niet lang voor de andere beren naar de open plek in het woud komen. Elke avond drommen ze samen om te luisteren naar de magische melodieën die de beer uit het vreemde instrument tevoorschijn tovert. Op een avond komen een klein meisje en haar vader voorbij. Ze vertellen de beer dat het vreemde ding een piano is en dat het geluid dat eruit komt muziek is. Ga met ons mee naar de stad, zeggen ze. Daar is nog veel meer muziek. Je kunt er op vleugels spelen voor honderden mensen. En je kunt naar muziek luisteren die zo mooi is dat je vacht recht van overeind gaat staan. De beer weet dat de anderen hem zullen missen als hij weggaat. Maar hij wil de wereld buiten het woud ontdekken en meer mooie muziek horen. En hij wil beter piano spelen dan hij ooit heeft gedaan. Dus vertrekt de beer.
verschijnt in grote, schitterende letters in de grote, schitterende stad. Hij geeft concerten voor volle zalen. Iedere avond speelt hij met zoveel vuur en zoveel plezier. Oh, dat de mensen in hun handen klappen en ze klappen ze stuk en ze geven staande ovaties voor de beer en ze werpen er bloemen toe. De beer maakt platen die iedereen wil hebben. Hij wordt geïnterviewd voor tijdschriften. Hij wint prijzen en ontmoet belangrijke mensen. En de kranten raken niet over hem uitgeschreven. Zoals de beer had gehoopt. Maar diep van binnen knaagt er iets. Hij heeft roem en prijzen en alle muziek van de wereld. Maar hij mist het woud. Hij mist zijn oude vrienden. Hij mist zijn thuis. Dus keert de beer terug naar het woud. Zich over de rivier, rent opgewonden door het woud. Hij kan niet wachten om zijn vrienden te vertellen over zijn avonturen in de stad. Op de open plek komt, is er niemand. Geen piano, geen beren, niets. Zouden mijn vrienden me vergeten zijn, denkt hij? Zouden ze boos zijn omdat ik ben weggegaan? Ik weet wel best het geeft.
Dan stapt er een grijze beer achter een boom vandaan. Hallo, roept de beer. Hé, hey, ik ben terug. Ik heb jullie zo gemist. Zonder iets te zeggen, rent de grijze beer het woud in. Waar? Roept de beer. Hé, hey, sorry, ik ben weggegaan. Stop nu alsjeblieft, wacht even. Maar zijn vriend rent door. De beer haast zich achter hem aan. Dieper en dieper het woud in. Tot hij iets ziet waarvan zijn vacht recht overeind gaat staan. De beren zijn hem niet vergeten. Zijn vrienden zijn niet boos. Nee, ze zijn juist trots. De beer snapt dat het niet uitmaakt hoe ver hij gaat of hoe lang hij wegblijft. Zijn vrienden zullen er altijd voor hem zijn en voor hem en hem op ver te volgen. Ze hebben zelfs de piano voor hem bewaard. Dus, als de beer zijn vrienden heeft verteld over zijn leven in de stad en over alle concerten die hij heeft gegeven, geeft hij er nog één. Dit keer voor het belangrijkste publiek van de wereld. Zijn echte vrienden van het woud.